24 uur daags en zondagen in de weken staan de beste liefhebbers van de Ljouwerter dierenambulance klaar om zoenen, zieken of derde beesten te vervieren. De vrijwilligers worden geregeld confronteren met extreme situaties, zoals mishandeling, vertuttering en de deer. Zodoende vreegt het werken bij de dierenambulance het nedigen van haar incasseringsvermogen. Dan zijn we met de handen wapperen als ik wel kiezers. Dat is zo prettig, hè? Ja hoor. Wat is er gebeurd? Is hij dood? Aanreden, ja, hij is aanreden. Is hij dood? Ja, Nee! ja, Oh. Oh, is hij echt dood? ja. Oh, hij lijkt heel erg op mijn kat. Ja. Heeft hij een chip? Nee, ik heb het niet zien. Gelukkig niet. Het doet je wel wat, hè? Oh, vreselijk. Ik heb zelf ook zo'n kat had. Ja, Kareltje? Ja? Ik weet niet waar we elkaar staan bellen. Even zien waar die de eigenaar is. Hij is nog een beetje warm zelfs. Ja, ik vind er niet zoveel aan gebeuren. Vooral een afspraak heeft. Hallo. Goedemorgen, spreek met de dierenambulance Leeuwarden. Oh, hallo. Je hebt een poes, die heet Kareltje. Ja? Ik heb slecht nieuws voor je. Waarvan? Hij is net overleden op het Zuidvliet. Oh nee. Ja, dat is erg. Ja, hij is overleden dus. Hij is wel overleden. Hij is aangereden door een auto. Volgens de omstanders die erbij waren. Eén heeft het gezien zelfs. De persoon in Ja. kwestie is doorgereden. Oké. Niet over de kat bekommerd. Maar Nee. deze mensen dus wel. Die zijn erbij staan, hebben erbij gestaan. Die zijn echt staan wachten op ons. Ja. Zodat wij de beestje eventjes in de auto konden leggen. En dan hebben we gechipt. En gelukkig had je een chip. Vandaar dat we u konden bereiken uiteraard. Ja, wat fijn. Ja, dat zeggen het wel. Oké. Want de meeste katten Ja. zijn niet gechipt. En daarvoor zijn we ook altijd blij Nee. dat het nu wel zo is. Ja, nou, fijn dat ik het weet. We zijn tot 4 uur zijn we aanwezig op kantoor. Dus dan kan hij de poes nog even bekijken. Eventueel meenemen. Het is maar net wat u wil. Ja, is goed. Ja? En waar is dat kantoor? Dat is het de Hooidollen 404. Dat is onder de 4 hoofdflat. We hebben mensen die een baan hebben en dus 1 keer in de 5, 6 weken een weekend draaien. We hebben mensen die geen werk hebben en toch iets willen doen in de maatschappij. Of door ziekte kunnen ze niet werken, maar wel bij ons 1 of 2 dagen in de week actief zijn. Mensen via een reïntegratiebureau, een groep mensen. Ze hebben 1 overeenkomst, ze zijn allemaal gek op dieren. En ze willen graag dieren helpen. Zou hij die oppakken? Ja, die wou natuurlijk niet. Maar om me heen te happen naar zijn gek. Die zei, oh, wacht even, dit is een bijtje. Ik kan even een stok uit de auto weg. Even op mijn nek. Een beetje aantrekken. Hupsee, zo de auto in. Dus ik heb in het asiel gebracht de tijden. Ja. Het weekend van 11, 12 en 13 maart. Zou je dan de telefoon kunnen hebben? Telefoon? Ja, dat kan wel. Dat is niet dit weekend, maar het weekend Ja. daarna. Ja. Ja. Misschien zou je een keer rensen, steek ik in als bijrijder. Hoe moet ik dat zeggen? Als je te veel van dieren houdt, dan kan je dat werk niet aan. Want je komt met zoveel ellende in aanraking. Je hebt te maken met uitzettingen, je hebt te maken met dierenmishandeling. En als je elk dier wat je ziet mee naar huis wil nemen en daarvoor wil zorgen, dat kan niet. Want dan kan je dit werk niet doen. Ja, hebben we meer met dierenbeesten dan met levende beesten te maken. Dat klopt. Er is altijd wel een beetje, hè, vooral wat soort katten, dat doen we het meestal. Hè. Die worden altijd onreden. Maar ja, ben ik wel eens gewonde katten bij vanzelf en die moeten naar dat dier gebracht worden. Goedemorgen. Goedemorgen.
Jullie waren op de beurt nummer 60 geweest. Oh, ik niet, mijn collega's waarschijnlijk. Oh. Van de nachtdienst, ja, dat zou kunnen. Voor een konijntje. Ja? En ik heb me verslapen, dus... Oh, op die manier? Ja. Dus we moeten even naar zo'n konijntje. Ja. Even kijken hoor. Oh, dat klein potje. Even kijken. Oh ja, de bed nummer 60. Ja. Nou, dan gaan we er zo meteen even naartoe. Is goed. Ja? Dan ga ik nu naar huis toe en... Ik kom wel even achter jou. Dat is prima. Ja, ik ga meteen achter jou. Oké. Ja, waar gaat u heen? Even naar de keivleugel. Die man die kwam je net achteraan rijden. Dat ik even een knietje ophalen wil. Een knie? Ja, een klein knietje. Oh. Dat was het berichtje van vanmorgen. Ik zei, Ja, ik kom achter die aan, schuiven man. Ik heb altijd de cashiers op een squallen geweest. Ik tollen weer dier. Toen ben ik bij de dierenambulance terechtgekomen. Ik heb zelf altijd de beste hondenjager. Zo, Abraham. Ja. Hij zit in de wc? Ja. Ah, lieverd. Mooi beestje, niet? Ja. Gisteravond liep hij hier op het pleintje. Ja. Ja. En ik zou net weggaan. Ik denk, nou, ik denk eventjes weghalen daar. Ja, we hebben alles een beetje in de auto. Knien, slangen, haskes. Ja, dat zou de man zeggen, dat is de groene bediegroen. Zonde, hè? Loslitten, ontsnapt, dat hebben we net wat bij de formatie kennen. Wat is het vermoeden? Dat het eruit zet is. Ja? Ja, wat ons kan niet wezen net voort. Ja, of we moeten een boet naar rennen dat er zelf uitkloot is. Hè, dat ken. Dat ik geen gaas onder dat ding zelf zit net. Dat er onder de stokken terugkomen is. Grij. Hoi, met Jos. Hi Jos. Ik heb een konijntje, moet dat ook naar jou toe? Is het een tamkonijn of een wildkonijn? Hij is zo tam als wat. Hij springt door hoepeltjes heen, hij doet van alles. Nou, daar ga ik ook voor zorgen hoor. Prachtig mooi wild konijntje. Is nog wild, ik dacht dat tam. Nou, hij is wel wild Ik denk in de dat hand, laat ik het zo zeggen. Maar ik denk Dit dat is een tamme. Ik denk dat het loslaten is. Ben jij een beetje verlaten? Deze gaat in een hokje en die gaat naar Urenterp. Ja. En dan gaan die een nieuw baasje zoeken als er tenminste zich niemand aanmeldt. Ik kom even naar Karel te kijken. Wat is er precies gebeurd? Hij is aangereden. Iemand die heeft het gezien en die heeft de auto door zien rijden. Ja. Dus hij is nog een beetje warm zelfs. Ja. Goed, wat hebben we? Ja. Hoe lang dinsdag naar Utrecht? Die ga ik zo halen. Dan mag je nog gerust een tijdje blijven. Ja. Geen probleem. Dan kunt u hem meenemen, zelf begraven. Ja. Dat mag gewoon in de achtertuin. Ja, precies. Of u kunt hem laten cremeren. U kunt hem ook de wond laten afvoeren. Nee, ik weet niet of ze hem wil zien. Ik neem in ieder geval even het bandje haal ik eraf. Ja. En ik overleg wel even anders. Kunnen we hier gewoon langskomen of niet? Ja, wij zijn er elke dag van 9 tot 4. Er zitten wel een kosten aan. Ja. En dat komt dan op, even zien hoor, 32,50 komt eruit. We kunnen ook een factuur sturen, er komen wel €5 administratiekosten bij. Ja, stuur maar factuur. U mag het ook de volgende keer betalen als u hem kijk wat moet ik kijk halen maar. met uw vriendin. Ja. Dat is goed. Ja? Nou, dan ga ik er even ophalen. Oké. Komen we of nog terug of we bellen wel even. Is goed. Oké. Dan ga ik. Ja, nou. Ja, het is... Sterkte. Ja, het zijn hele leuke berichten. Ja, je moet je melden dan. Nee, precies. Nee. Dat is een beetje raar. Dan ben je erover door, ja? Oh, druk. Dat is een Chinese inval. Die mensen die, dan moeten ze zeggen van, nou hier is deze spuisnamen. En weet je wat hij daar zei? 7 apen en dan valt hij aan ook. 7 apen en dan ben je klaar. Ja. Sint-Bernard of zo, dat is ook wel heel erg mooi, hè? Oh, die zijn wel stoer, hoor. Ja, ook heel erg zwaar trouwens. Zit het op je schoot? En kwijlen. Ja. Dus even kijken, hoe lang loop ik hier nou al stage? Net 4, 5 weken, denk ik, ja. Ja. Ik weet er ook nog niet alles van, maar ik ben nog in de leer. Dus. Ik zit in Leeuwarden op de AOC, doe dierverzorging, dus. Moeilijk. Ik weet niet of het moeilijk is. Het is wachten heel veel. Je ziet een vrouw met hier in de bus. En vanuit de bus had je zien dat de kast onrien werd en die had een plakje zocht in de bosjes. De eerste keer dat ik op rit ging was ook een kat.
net aangereden kat. Het was eng. Ik heb nog nooit een dode kat opgepakt verder. Dus ja, dat was eng. Nu vooral is het spannend. Ik zou graag straks te zien krijgen dat die kat nog leeft. Ja. Dus ja, het is een beetje spannend. Zeker weten in een van deze bosjes, niet bij iemand... Anders kijk ik wel even bij dat water. Of niet? Ja, maar die bosjes hebben we ook even daar, hè? Wist je wel waar ziek je moest? Nee, ik heb geen idee. Het is ergens in de bosjes. Ja, dat weet je dus nooit. Nou, ik ben bang dat hij al overleden is. Dat heb je vaak bij katten heb je dat zo dat wanneer ze naar de bosjes kruipen is het vaak een plek om dood te gaan. Zoeken ze dan. Staat uw telefoonnummer op die kaart of niet? Met Maaike. Maaike, dierenambulance Leeuwarden. Hallo. Wij staan op Kammingerbuurt tegenover het Shell-station. Je had een pushje aangereden worden. Ja, klopt. En waar die ongeveer heen gekropen? Dus bij de bushalte heb je zo'n bushokje. Ja? Tegenover de Shell en daar achter in de bosjes ergens. Tegenover het bus? Daar wordt... Oké. Hij zit in die middelste bosjes gekropen bij de mensen in de tuin. Weet je dat ongeveer? Waar zijn de mensen in de tuin? Bij de mensen in de tuin. Nou, zoeken we nog even verder. Hartstikke bedankt, hè? Oké, is goed. Ja, doei. Doei. Nou, tegenover het Shell-station. Ja, ik heb het niet klaar. Ja, kom maar. Hij leeft nog hoor, even de kattenmat uit de auto. Wil je die vaste pakken? Mag ik het doen? Goed zo. Prima. Kom maar. Leg hem maar neer. Keurig. Wat, hij leeft nog? Ja, hij leeft nog. Dat is wat dat hier Oh gosh, nou gaan we go. Ja, dit zal niet lang meer duren. Nee, hij pot. Ah nee, bloed komt uit het bek. Ja. Niet leuk meer. Dan gaan we gebeuren naar de dierenarts. Hoe is Karsten? Slim. Ik geloof net dat het beestje dit overleeft, maar ja, van mij dat het op met hen, hij leeft nog, dus we kunnen er net omgaan dan maar afwachten, dat kunnen we net waar. Maar nou. Ik heb een beetje geluk dat we vlak bij een dierenarts zitten. Maar in de meeste gevallen moet het ook, hè. Zodra er een beest slim verwond is, dan maken we de test bij zijn de dierendokter. Waar we op ziekje. De adem niet. Kom maar, kom maar. Precies hetzelfde. Dat is wel raar. Achter niet. Soms dan schrikt hij gewoon even en dan zie je wakker. Alleen hij kan niet constateren wat. Dierenambulance. Hij aangereden kat. Ja, hij vlak bij het station. Ja, hij is al... heeft geen cardiac reflex meer, hè? Dus als je hem op de oog tikt, nog een minuut geleden dan beweegt hij met zijn voeten. Oké. Ik heb geprobeerd hem een beetje wakker te houden, maar dat lukt niet echt.
Nee. Hart is... Hij leeft nog of? Nee, hart is gestopt. Hij is overleden, dacht ik. Ja. Hier, Nee, dat gaan we niet doen. nee, nee. Hebben jullie al gecontroleerd op het chip? Nee, nog niet. Het zal wel niet, hè? Nee. Zo jammer, hè? 9 van de 10, hè? Ja. Nou ja, als we een half uurtje eerder waren geweest, ik denk ook niet dat we hem dan hadden gered. Ik weet ook niet hoe lang dat geleden was dat hij er al ligt, hoor. Kaakstuk, alles was stuk. Ja, daarom. Maar hij knipperde ook niet meer, dus de ogen die... Het beste ja. voor het beestje is deze oplossing. Ja. Nou ja, jammer dat het zo moest gaan. Ja. Dat vind ik vind het echt zielig. Nou Mandy, jij daar ook een keer met maakt. Ja, hè? nou daarom. En daar doen we het voor. Ja. Ik ga er even een beetje eerst bijlezen wat er mee nou komt. Dit is eigenlijk naar voren. Ik ga er even zien hoe dat ligt nou, maar dat het best nog vol met bloed er al in spul zit en dit is zo'n mooi gezicht. En dat de kap een beetje verbrijzeld is, dekken we die meest leven al met een stukje papier. Dat is net op de jongen te zien soms. Al die bakken hebben dus nummers, hè, dan kunnen we altijd zien hier op die datum en dan komen de boltjes op een vriezer te hingen en op een bak zelf. Wanneer dat de kat goed is. En dan 3 weken later en als er ook een eigenaar komt, dan is het hupsakee, dan gaat het met omzetten. Dat is moeilijk, hè? Moet je elkaar weer... Ja, nou, wel besleten. Dit is bijna identiek aan die van mij. Ja? Ja. Pas. Mooi beestje. Wij zijn eigenlijk heel kort gezegd, een vervoersbedrijf voor zieke, gewonde en dode dieren. We hebben een ingerichte ambulance daarvoor. We hebben vrijwilligers die kunnen EHBO geven. Dus wij kunnen eerste hulp geven en wij kunnen de dieren vervoeren naar het gewenste adres. En dat kan zijn een dierenarts of een vogelopvang. Dat kan ook zijn naar het asiel. Dus eigenlijk doen we niets anders dan dieren vervoeren. Zit vanaf vorig jaar juni. Ik vanaf september denk ik. Wat is nou het verschil? Hoe zie je dat? Een kraai is groter. Ja? En een kraai heeft een zwarte kop en deze heeft een grijze kop. Oké. Je begint gewoon met vet op de ogen of zalf op de ogen. Hij krijgt antibiotica erbij. Bedankt. Oké. Tot de volgende ronde. Tot de volgende ronde. Hoi. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Ik was werkeloos en ik wou wat te doen hebben. Een beetje nuttig werk voor de maatschappij. Ja, ik was afgestudeerd net. En ik heb diermanagement gestudeerd. En ik werk wel part-time. En daarnaast wou ik ook lekker bezig zijn. Ik ben helemaal leuk met hem. Links afslaan. Daarna neem de tweede afslag links. Ik kreeg een telefoontje via de dierenbescherming. En dat hondje blijkt vanaf 2001 al zwaar verwaarloosd te zijn. Dus heeft de dierenbescherming, eigenlijk staat de vrouw geen keus. Ze moest hem in afstand doen. Dus dat heeft ze ook gedaan. Het is even moeilijk geweest voor die vrouw. Ze heeft hem proberen te vangen en ze is in haar hand gebeten, ze had de hele hand open.
Is dat zo raar geweest? Ja, hij zit onder de klippen, maar je mag hem niet bij het deksel pakken hoor, dan springt hij eruit. Niet bij het deksel pakken, nee, dan ben ik helemaal niet gedaan. Och jee, dat is een wild nee. Ja, hij is... Oh jee. Hij heeft de telefoon. Goedenavond, hier dan langs Leeuwarden en Steenbosma. Dit is natuurlijk een vakbeeld dat zo gewoon net verzwaard worden maakt, hè? Dit is gewoon slim. Stikken. Oh. 96, dat is niet zo leuk. 88. Wij gaan even naar Elke. Wij gaan naar Elke, ja. Heeft de poes in een bandje? In huis, maar ik heb geen mandje. We hebben een mandje. Zal ik even een mandje voor je pakken? De poes heeft last van het oor en schudt steeds met de kop en daarom moet hij naar de dierenarts. Wat zegt u? Poesvangen geef je niks om. Ik vind het dat is een hele klus nog, maar daar hebben we de dierenambulance voor genomen. Zo. Ja, een hele lieve poes. Ja. Ja. Hij klauwt niet, hè? Nee hoor, nog niet meer tenminste. Nee. Ja, dat is een goudje poes. Dus, volgens mij doet elke poes dat. Ja. Alle katten. Hij snapt er niks van, dat in de... Alle katten hebben gelukt. Ja, ja. Oormeid, dat is iets van alle leeftijden. Oh, dat is... Oh ja, ik dacht alleen voor jonge poezen. Ik ga even de zalf halen en de pipetjes voor u. Ben ik zo terug van. Ja, ik ben niet in het gevecht. Kom maar. Hij vindt het nog gezellig. Waar ben ik hier? Ja. Hier is voor u. Hartstikke fijn, bedankt. Hij kon amper lopen, hij kon ineens op die plank kon hij niet komen. Ja. En als je dit ziet, ja, daar doe je het voor, hè? Ja, hier doe je het voor. Ja. Het is toch geweldig wat je nou zien, hè? Een levend beestje, hij was helemaal bij de tit en toen we hier neerzetten, dan was die jongen zo down als de pest. Ja, hij staat nu op de website, dus nu gaan we een plekje voor hem zoeken. Oh joh, oh, wat is er? Ja, hier doe je het voor.